Welkom bij de avondshow. Mijn naam is Arjen Lubach. We beginnen, zoals elke eerste donderdag van de maand, met het avondshow Geluid van de Maand. Ja, ik laat een geluidsfragment horen en jullie moeten raden wat het is. Oké, laten we gaan luisteren. Oké, is dit A, een didgeridoo? B, een stationair draaiende bladblazer? C, de doodsreutel van Queen Elizabeth? Wat? Of D, een puberende cavia die langzaam maar zeker wordt geplet tussen twee antieke staldeuren? Wat is het? Wat? C? D? Nee, het is allemaal fout. Hier, kijk maar. En tussen de samenleving en de politiek... moet ervoor zorgen. Het was een instinker. Het was een stationair draaiende Johan Remkes. Ja. Want gisteren verscheen dus zijn stikstofrapport. En het belangrijkste wat daarin stond was de aanbeveling om 500 tot 600 piekbelasters uit te kopen. Dat zijn dus boeren of bedrijven die dicht bij een Natura 2000 gebied zitten en veel uitstoten. Klinkt goed. Geniaal idee. Er was nog nooit iemand opgekomen. Behalve dan Johan Remkes in 2020. Hier, dit was de presentatie van zijn vorige stikstofrapport. We zijn eruit. Het doel voor 2030 is wat ons betreft hard. Met uitkoop van bedrijven waar dat echt zoden aan de dijk zet. We zijn niks opgeschoten. Want toen, 2 jaar geleden, was zijn advies dus al, zet in op piekbelasters. Kijk, Johan Remkes wil zo snel mogelijk de zogeheten piekbelasters uitkopen. Dus dit was 2020. En toen heeft het kabinet er niks mee gedaan. Ja, we zijn er 100 gaan rijden. Hè, veel vaker nog 30 trouwens, als je achter de trekker zat. Maar verder niks. Er staan wel wat nieuwe dingen in het nieuwe rapport. Maar de kern blijft, er is te veel uitstoot, vooral bij natuurgebieden. En dat moet minder. Maar wat mensen het meest opviel aan het nieuwe rapport, dat was eigenlijk dit. LTO-voorzitter Sjaak van der Tak was verrast door de begripvolle toon van Remkes. Ja, hoe vond je de toon van Remkes? Slim, uitgekookt. Ik denk dat dat vooral in de toon van Remkes zit. Dat is toch vooral te danken aan de toon. Het is de toon van Johan Remkes die hier de muziek maakt. Oh, die toon. Oh, oh ja, oh, mag ik hem nog één keer horen, alsjeblieft? Oh, die toon. Mwah. Prachtig. Ja, Remkes werd overal bejubeld. Ook de altijd kritische Marielle Tweebeke die kwam woorden tekort voor Johan de Verlosser. Toen ik vanmiddag dit gesprek aan het voorbereiden was, dacht ik, hoe ga ik u eigenlijk introduceren? Bent u nou gespreksleider, stikstofbemiddelaar of redder van het kabinet? Of misschien zelfs wel redder van het land? Of mag ik u misschien geile fuckboy Remkes noemen? Zelfs de titel van het rapport brengt mensen in vervoering. Het rapport alleen al, hè, dat heet Wat wel kan. Normaal gaan rapporten zeker over deze kwestie, over wat niet kan. Hè, dus dat is eigenlijk al een positieve eerste voorpagina die je dan ziet. Uh-huh. Ja, dat zei ik ook altijd als ik een boekbespreking moest houden in Lutje Gast. Dan denk ik van ja, oh, alleen al het omslag, meneer. Kan ik zo 20 minuten over vol kletsen? Ga ik ook doen. Ik had het niet gelezen. Anderen deden Remkes bijna een huwelijksaanzoek. Ik wil meneer Remkes ook eigenlijk een beetje mijn excuses aanbieden. Want ik ben best wel sceptisch geweest over de komst van u. Maar ik ben vandaag een beetje verliefd op u geworden. Oh. Die Remkes, daar zou ik wel eens een beschuitje mee willen eten. Met muisjes, met echte muizen bedoel ik dan, en vleesmuizen. Mensen die vonden Remkes dus heel duidelijk, maar op één punt leek hij de deur op een klein kiertje te zetten. Hij wil dat er voor 2030 twee weegmomenten komen om te kijken of er toch niet een beetje flexibiliteit mogelijk is. En dat geldt alleen in heel specifieke gebieden of als de natuur heel snel herstelt. Maar boeren die klampten zich er meteen aan vast. Zelfs de baas van Agractie die las het met een roze bril. Remkes houdt ook vast aan het uitgangspunt van 2030. Dan moet de stikstofuitstoot gehalveerd zijn. Vindt u dat terecht? Hij nuanceert dat. Hè? Hij zegt eigenlijk, 2030, dat als doel laat dat nou maar even staan. Maar kijk dan in 2025 en 2027 hoe ver je bent. En dat biedt met kansen. Zoveel woorden, neem de tijd. Neem de tijd. Ja, zoals ik het lees, zegt Remkes eigenlijk, pluk de dag. Het leven is te kort om je druk te maken over stikstof of natuur. Dus geniet van elk moment en leef, boer, leef. Zo lees ik het.
Kijk, als je dit ziet, lijkt het alsof sommige boeren niet doorhebben dat ook het nieuwe rapport vrij harde gevolgen voor ze heeft. Het is natuurlijk een pijnlijk idee en niemand durft dat in het openbaar te zeggen. Maar toen kwam Jesse Klaver, die niet door had dat zijn microfoon nog open stond. Het duurt heel lang en dan gaat iedereen weer naar kijken. En dan gaan er protesten komen, denk ik, als ze echt zien wat erin staat. Ja, maar onderschrijft gewoon alles waar ze boos over waren. Dat blijft gewoon. Ah, nou zitten we al 3 jaar met protesterende boeren en brandende snelwegen. En gisteren was er voor het eerst iets van hoop. Een rapport met de juiste toon waar iedereen zich in kon vinden. En daar komt Jesse Klaver, die zegt heel snel doorvoeren voordat die domme boertjes het snappen. Ah! Maar goed, zo'n onbedoelde opname die naar buiten komt, dat is natuurlijk pijnlijk. Maar eigenlijk gebeurt zoiets best vaak. Wij hebben het even op een rij gezet. Dit zijn een paar voorbeelden van alleen al de afgelopen maanden. Even kijken, berichtje van Kaag van augustus. Dat kan weg. SMS van Kuipers kan weg. Biden, Hoekstra, Oh ja, voor de volgende. Gefeliciteerd met je verjaardag. En eigenlijk moeten we naar Krijsberg tot een singel Marokkaans restaurant. En die hebben nog die echte couscous, niet die troep uit de supermarkt. De Nederlanders denken vaak dat kokend water eroverheen en klaar. Maar ik was een keer in Marrakesh en dan proef je echt dat verschil. Het is allemaal toeval, hè? Alles wat er nu besloten wordt, is dus allemaal één grote toevallige samenloop van omstandigheden. Er is helemaal geen vooropgezet plan of wat dan ook. Allemaal. Maar dat raakt ook weer aan waar we het net over hadden met Temptation Island, zo'n Jamiro. En dat is Barry van Boner in de eerste aflevering. En die Jamiro is met het gele baardje. En die had dus gisteravond een ant genoemd met Kimberly of Jennifer. Simon! Barry! Kom op! Is dat wat je wilt? Denkt u nu werkelijk dat je zonder tagine iets kunt maken wat op echte couscous lijkt? Nee, maar heb ik gelijk of niet? Nee, je hebt helemaal gelijk. Amazing grace, how sweet the sound. Maar lieve schat, jij zegt dat je wel Brinta hebt gehaald. Maar hoe kan het dan dat die Brinta vanochtend weer op is? Dat ik nergens bolletjes kan vinden, nog van de Albert Heijn, nog van de Jumbo. Herkent u dit vingercoachje? Dit is van Jeffrey. Dus of u biedt je excuses aan, of dan niet een heel vervelende. Ik moet om 3 uur bij die commissievergadering zijn, dus ik zou voor die tijd nog wel even al het hoorkort gebeld. Tribunaal, met Gideon van Meijeren. En dat was vandaag. Straks neem een kijkje in het buitenland en Pressit komt optreden. Maar eerst nog even dit. De avondshow top 36. Nummer 17. Een reactie op deze rubriek. De avondshow top 36. Yes. Wow, gefeliciteerd. Jij bent onze kijker van de week. Als prijs mag je gratis geheel verzorgd de hele uitzending kijken op NPO Start. Veel plezier.